Ik ga straks samen met mijn collega mentor Sekiri ga ik lesgeven aan groep 7 en 8. Ze hebben vandaag de laatste les. Ze hebben geleerd om pesten op een positieve manier om te keren. Dus zo hebben we bijvoorbeeld allemaal lichaamshoudingen gehad. Iemand die in een tunnelhouding loopt, een beetje naar voren gebogen. Dat komt heel anders over als iemand die lekker voor de groep staat. Zo laten we zichzelf daar bewust van worden. Maar ook als er iemand gepest wordt, dat ze elkaar leren om te helpen. En dat je niet die pester gewoon een beetje zijn gang laat gaan. Dus we moeten met z'n tweetjes of met de hele groep lekker bij elkaar om tegen die pester aan te gaan. Zodat die pester zoiets heeft van, het is niet meer leuk om te pesten, dus ik ga maar weg. Dan wil ik aan jullie vragen, gaan jullie mee? En hoe is het gegaan? Eigenlijk best goed. De kinderen vonden het leuk. We hebben een 8e les gehad inderdaad en de 8e les was dit. En de groep was al gehecht, maar op zich hebben we wel wat dingen uit kunnen halen, zodat ze nog hechter waren. En dat ze als ze straks naar de hogeschool gaan, dat ze dan wel wat weerbaarder zijn tegen pesten en zo. En dat hebben we ze meegegeven nu. En wat voor activiteiten doe je dan tijdens deze training? Nou, we hebben een aantal oefeningen daarnet geoefend. En meestal zijn de activiteiten bijvoorbeeld de houdingen. We hebben net gedaan bijvoorbeeld dan de kinderen die krijgen een aantal houdingen voor zich. En dan moeten ze bijvoorbeeld in een tunnelhouding of in een strandhouding. Dus eigenlijk hoe ze zichzelf voorstellen. We kijken naar hun zelfbewustzijn. Dus hoe ze na iedere oefening doen wij een kringgesprek. En dan stellen wij een aantal vragen zodat ze tot zelfreflectie komen. En emotioneel bewustzijn doen we daar ook bij. We hebben een kringgesprek gehad. En een lichaamsbewustzijn, dus inderdaad, hoe stel je jezelf voor? Hoe sta je voor een groep? En dat zijn eigenlijk de oefeningen die dat zijn de basis dat wij daarvoor gebruiken. En door middel van oefeningen leren zij de basis. Wat hebben jullie vandaag gedaan? Ik heb een plankje doorgeslagen en we hebben de Tunnel of Love gedaan met alle ouders en ik heb een diploma gehad. En vonden jullie het leuk vandaag? Ja, we vonden het super leuk en ik heb ook een diploma gehaald en we hebben er heel veel van geleerd om jezelf te verdedigen. En ja, ik vond het ook echt heel leuk om te doen. En was het moeilijk? Ja, nee. Sommige dingen wel. Het lag eraan wat het was. Vonden jullie het leuk? Ja, super leuk. Je hebt er veel van geleerd. En was het moeilijk om deze lessen te volgen? Soms ligt eraan wat precies. Ja, die achterovervallen, dat was best wel moeilijk om sommige kinderen te vertrouwen. Want soms als je het 1 keertje doet, dan is het als eerste eng en voor de tweede keer niet. En ik zag dat jullie ook een plankje hebben doorgeslagen. En hoe was dat? Dat was best wel stoer, maar best wel ook wel moeilijk, want ik heb er 2 keer moeten over doen. En de tweede keer lukt het pas. Mochten er scholen zijn die contact met ons willen opnemen, die kunnen dan naar de Stichting Welzijn gaan, kunnen mailen of bellen. En mocht er een groep 5-6 zijn die problemen hebben met pesten, dan pakken wij die groep aan. De lessen zullen dan wel iets aangepast worden, omdat er voor groep 7-8 wel een paar oefeningen waren die nogal wat heftig waren voor groep 5. Maar we passen de les zo aan voor de groep. En we bespreken met de leraren hoe we het beste kunnen aanpakken. Dus wat hun willen, proberen wij een pakketje van te maken.